De tankbetuigingen van het publiek binnen Grut. En zelden is het contrast zo groot west binnen hun eigen team. Na de grootste Europese nederlaag nou de grootste competitieoerwinning. Het liep gewoon niet. We pakten zo hier en daar wel een puntje, maar het wil niet zeggen dat het goed was. En, nou ja, vandaag liep het wel en alles is goed duidelijk voor iedereen. Er is ook weinig misverstanden. En ja, er zat genoeg agressiviteit in. We hebben natuurlijk nog wat exceptionele kwaliteiten erbij. En dan krijg je dit soort dingen. En benammen in die eerste helft weer het die exceptionele kwaliteiten van Afonso Alves die het verschil maken. Al na goed 9 minuten zet hij Heerenveen op 1-0. En daar zou het net bij blijven. Hij weer heel dreig uit te stopjen en verzin het hier een vrije trap op 32 meter afstand. En Martin Piekenhagen is slijn. En het is Afonso Alves die het teruggeeft, maar werd hij verliezen hier ophouden weer. Scoren uit alle posities. De eerste beste keer dat Alves start in de basis bij Heerenveen is hij voordadelijk al goed voor 2 treffers. En dat al binnen de 20 minuten. En een oorlog later is hij heel attent en rondt het echt schitterend door. Het is de fout van Marnik Smit en de hat-trick voor Afonso Alves. Sim, o jogo começou muito difícil. O time deles começou bem também, nosso time começou muito bem no começo e nós conseguimos fazer os gols que deu a vitória. E acho que esses gols aí eram os gols as partidas que eu não joguei. E também foi o time todo está de parabéns pela essa vitória e parabéns pelo grupo todo. En de supporters van Heracles Almelo sjoggen het zwier in. Maar Heerenveen is echt nog net wis, want staan ze een schopselien echt net 3-0 voor bij het skoft. Toen kregen ze heel vlot 12e eren en nou moet die 0 houden worden. In de rust heb ik gezegd van jongens, het allerbelangrijkste is dat we de 0 houden. Ja, en dan weet ik ook zeker dat we de 4e en de 4e de goal maken. Ik zei, daarmee wil ze focussen. De dingen doen die we de eerste helft ook goed in hebben dienen. Goed pressie zetten, achterin goed elkaar ondersteunen qua rugdekking. En naar de kant van de bal goed kantelen. Nou, en dan houden we 0 en dan scoren we nog 12, 3 keer. Nou ja, dat je nog 6 keer scoren, dat is natuurlijk ook... we kijken naar de Wiete, Karels Wiete. In de tweede helft is Jacob Paulsen in de ploegkamp van Roy Berends en die had hier een knappe demarrage. Zijn voorzet vindt Gerald Sibon. En met deze goal is hij even clubtopscorer. Maar hij liet ook zien dat hij gewoon naast Alves spelen kan. Nou, ik weet ook niet waar het verhaal vandaan komt. Volgens mij heb ik het altijd wel gezegd. Ik bedoel, wij zijn 2 totaal verschillende spelers. En ja, ik denk wel dat het bij elkaar past. Alves en Sibon in één team. Hier een hele mooie paas van Suiverloon. En dan is het Alves die het in de tweede helft gewoon weer teruggeeft met een beauty van een doelpunt op eigen klasse. De 4e op zijn naam, de 5e voor Heerenveen. En de Braziliaan, ja, hij liet zien dat hij helemaal weer waarom is. Het is dinsdag die ervoor zorgt dat Alves zijn 5e treffer meidje kan. Michael Dinsdag, hij hier in deze wedstrijd het net halte zwier in de verdediging, want het weer onvallen wat Heerenveen die. Het is Soleimani die het Alves vindt en die tekent hier zijn 6e treffer aan. De tweede hat-trick in de wedstrijd. En de staf van Heracles kan het amper leeuwen, maar het wordt nog slimmer. Want deze goal zorgt ervoor dat Alves een nieuw record scoort. Zo'n goals in de Eredivisie in 1 wedstrijd. Sim, eu acho que tudo é possível. E você viu o que aconteceu hoje. Foi uma partida que eu estava muito bem. Consegui fazer esses gols todos. E estou muito feliz e parabéns pelo grupo todo que está de parabéns hoje. En het wordt nog slimmer voor Heracles, want hier is het oerstapje van Alves en de tweede goal van Sibon. 9-0, een nieuw clubrecord. Maar als alle problemen daarmee in één keer oplost binnen, dat is nog net duidelijk.
Is nu het lek boven? Nou ja, kijk, vandaag is het wel duidelijk voor iedereen. En zie je ook dat er weinig misverstanden zijn. Ja, dan kun je vooruit voetballen. En Heracles die heeft er gelukkig wel aan meegedaan. En ja, het lek is boven, het lek is boven. Het was niet zo moeilijk het verdelen, het werd niet altijd goed ingevuld. En dan krijg je problemen.